Het expertisecentrum Interacties in de Diverse Klas is een samenwerkingsverband van de Rijksuniversiteit Groningen, de NHL Stenden en de Hanze Hogeschool. Samen met leraren werken onderzoekers van het expertisecentrum aan vraagstukken die te maken hebben met het leren in de klas. Daarbij hebben we speciale aandacht voor diversiteit. Bijvoorbeeld als het gaat om de thuistaal van leerlingen, hun culturele en sociaal-economische achtergrond en speciale onderwijsbehoeften. In ons onderzoek staat wat er in de klas gebeurt centraal. In de klas zien we welke vragen van leraren leerlingen echt aan het denken zetten. En hoe leraren hun leerlingen verhalen en boeken laten ontdekken. We zien hoe leerlingen samenwerken en voortbouwen op elkaars ideeën. Die interactie in het hier en nu in de klas zijn bouwstenen voor de ontwikkeling van leerlingen. Hoe kunnen we deze processen in de klas beter begrijpen? En hoe draagt dit bij aan kwalitatief goed onderwijs voor alle leerlingen? Dat onderzoeken we binnen verschillende projecten. Hoe symptomen van trauma bij leerlingen met een vluchtelingenachtergrond een rol spelen in het leren van taal en de interactie met de leraar. Hoe kunnen leraren deze leerlingen het beste ondersteunen? Dat onderzoek was er bijna niet gekomen. Wij stonden eigenlijk op het punt om te starten met een onderzoek naar hoe leerlingen met een vluchtelingachtergrond Nederlands als tweede taal leren. En de leraren die mee zouden doen aan het onderzoek, die zeiden eigenlijk is het nog een veel groter probleem. Wat wij zien in de klas is dat wij proberen op allerlei manieren om deze leerlingen nieuwe dingen te leren, maar bij een deel van de leerlingen lijkt het niet te landen. We vermoeden dat er misschien wel sprake is van trauma, omdat deze leerlingen van alles hebben meegemaakt. Maar de leerlingen zelf, ja, die vertellen dat niet. Wij durven er niet altijd naar te vragen, maar we vermoeden dat dat misschien wel heel erg invloed heeft op hoe leerlingen leren en functioneren op school. Vervolgens, wat we hebben gedaan, is dat we samen met GGZ-instelling Molendrift een instrument hebben ontwikkeld waarbij we de kenmerken van trauma heel erg hebben vertaald naar heel concreet gedrag wat de leraar kan waarnemen in de klas. We hebben dat instrument onderzocht, dat bleek betrouwbaar te zijn. Daarna, de volgende stap is dat we hebben gekeken naar hoe kenmerken van trauma bij leerlingen samenhangen met hoe snel ze de tweede taal oppikken. En er bleek inderdaad een verband te zijn. Dus leerlingen die heel veel kenmerken van trauma laten zien, die hebben meer dan andere leerlingen moeite met het opbouwen van een woordenschat in het Nederlands en met het communiceren in het Nederlands. Wat eigenlijk nu de volgende stap is dat we eigenlijk echt in de klas gaan kijken, gaan observeren de interacties tussen de leraar en de leerlingen. Hoe communiceren die met elkaar? Hoe leren ze in die interacties met de leraar, maar ook met elkaar het Nederlands? En hoe kunnen leraren deze leerlingen het best ondersteunen? We onderzoeken ook hoe leraren ontluikend schrijfgedrag van jonge leerlingen kunnen herkennen en ondersteunen. Dus wanneer gaan kleine kinderen uit zichzelf al een beetje schrijven? Op een tekening die ze maken bijvoorbeeld. En hoe onderzoek je dat? We onderzoeken dat door middel van een ontwerpaanpak. En in die ontwerpaanpak ontwerpen leerkrachten thematisch onderwijs waarvan zij denken, daarin zouden kinderen gestimuleerd kunnen worden om te gaan schrijven in spel. En wij komen dan in de klas om videoopnames te maken. En aan de hand van die videoopnames evalueren wij met leerkrachten samen dat gegeven onderwijs. En krijgen wij ideeën over wat werkt in hun klas, maar ook over wat kinderen laten zien in spel. En aan de hand van die beelden kunnen we weer een nieuw ontwerp beginnen met leerkrachten. We ontdekten samen met de leraren dat de situatie die je centraal stelt heel belangrijk is. Een van de eerste projecten speelde zich af rondom het kinderboekenweek Giga Groen in de natuur. En daarin was het toch nog lastiger voor kinderen om te schrijven, maar ook voor leerkrachten om goede situaties te bedenken die echt relevant waren. Die echt schreeuwden om teksten die geproduceerd zouden moeten worden. En aan de hand daarvan hebben we bedacht, probeer eens iets te bedenken in de echte wereld waarin je zelf ook heel veel teksten ziet. En toen kwamen de leerkrachten bijvoorbeeld zelf op een restaurant of een winkel. Dat werkte beter en dat is eigenlijk wel heel vanzelfsprekend en ook heel herkenbaar voor kinderen, die situaties. Ze zijn wel eens naar een restaurant geweest of ze gaan wel met papa en mama mee naar het winkelcentrum. En daar zie je natuurlijk allerlei soorten teksten, reclameteksten, de namen van de winkels, bewegwijzering. En dat kun je allemaal met kinderen naspelen en nabootsen en bepraten. We onderzoeken ook wat leraren als kwetsbare leerlingen in hun klas zien. Hoe kunnen we het beste omgaan met deze leerlingen? Het aantal kwetsbare leerlingen neemt namelijk steeds verder toe. Het probleem is dat er een groot aantal kinderen in het onderwijs kwetsbaar is. Deze groep neemt toe en ook de mentale gezondheid van deze leerlingen neemt af.
En wij willen eigenlijk gaan onderzoeken hoe deze leerlingen vanuit het perspectief van de leerkracht het beste kunnen worden ondersteund. Dus wat heeft echt de leerkracht nodig om deze leerling de beste ondersteuning te bieden? Hoe ga je dat doen? Het onderzoek bestaat uit verschillende fases. En we gaan beginnen met een grote online vragenlijst afnemen onder leerkrachten uit heel Nederland. En wat we echt willen weten is, wat zie jij nou als leerkracht zijnde als een kwetsbare leerling? Wat voor kenmerken vallen daaronder? Wat is jouw band met deze leerling? Wanneer we dat hebben vastgesteld, willen we eigenlijk naar de volgende fase van ons onderzoek gaan. Dan gaan we interviews afnemen met leerkrachten. En dan willen we wat meer de diepte ingaan. Dus we vragen de leerkrachten om een concrete situatie te schetsen. Die heeft plaatsgevonden met in de leerkracht zijn ogen een kwetsbare leerling. En te vragen naar, wat voor aanpak heb je gebruikt? Werkte dat ook? Wat heb je nodig om wel de juiste ondersteuning aan deze leerling te kunnen bieden? En dit doen we echt om de leerkracht nog meer handvatten te bieden om deze leerlingen te kunnen helpen. Wil je meer weten? Bezoek dan onze website